Mijn naam is Gaël Witte, ik ben 31 jaar jong en ik zal mijn verhaal vertellen. Voordat ik naar de UKGR kwam was ik een persoon die depressief was, verlegen. Ik hield van feesten, dus ik was ook een feestbeest. En ik hield van drinken, ik was verslaafd aan wiet. En het was echt een heel dramatisch leven. Voor mijn vrienden hield ik me heel sterk. En ging ik altijd wiet roken, ik ging blowen, ik ging naar discotheken, naar feesten. En het leek altijd heel leuk, van buiten gezellig, maar toen ik thuis kwam was ik heel verdrietig. Ik had problemen met de thuissituatie, mijn ouders waren gescheiden. Mijn vader was toen ernstig ziek, mijn gezin werd uit elkaar gezet. Van een en ander moment woonden wij samen en op een gegeven moment woonde iedereen apart. En in die situatie voelde ik me pijnlijk en ik had heel veel pijn van binnen. Door de pijn ging ik veel blowen, veel drinken. Ik was een rokkenjager, steeds achter vrouwen aangaan, zoveel mogelijk vrouwen versieren. Dat was puur om mijn verdriet te vergeten en om de pijn te verlichten. Dus ik hield me sterk. Ik studeerde bij de universiteit, tenminste bij de hogeschool. En op een gegeven moment ging het achteruit omdat ik zoveel blode. Het was eerst 1 keer per dag, 2 keer per dag. Op een gegeven moment was het 6 keer per dag. En het was zeer frustrerend. Ik kon niet meer gaan studeren. De depressie werd erger. Ik had een baan bij een bank toen een tijd. Ik had ontslag genomen of ik kon niet meer opdagen, ik weet het niet eens meer. Omdat ik moest me sterk houden voor mijn collega's en doen alsof ik blij was. Maar van binnen was ik zeer depressief. Ik hield een masker voor me. Op werk heel stoer doen, lachen en thuis was ik kapot. Ik kon niet lachen. Ik moest het nep doen. En daardoor had ik ontslag genomen. En dan zat ik de hele dag thuis. Blowen, eten en slapen, dat was mijn leven. Ik was een zombie die de hele dag niks aan het doen was. En mijn gezondheid ging ook achteruit. Ik had heel veel kilo's verloren door het wietroken. En het was gewoon een donkere wolk die was over mijn leven heen. En daardoor deed ik helemaal niks. En ik was als een zombie thuis. En ik zat in de diepte van de put. Maar thuis ging het niet goed, het ging overal niet goed. En op een gegeven moment was het ongeveer 4 jaar lang deze situatie. Dag in, dag uit. Helemaal niks. Ik was een zombie die geen uitzicht had op niks. En op een gegeven moment, mijn broertje die kwam naar UKGR. We kwamen vroeg al en waren weggegaan. En mijn broertje kwam weer terug. Ik zag de verandering in hem. En op een gegeven moment zei ik tegen hem van, ik ga een keer met je mee. Ik volgde advies die ik in de kerk had gekregen. Ik hoorde over gebedskettingen. Ik hoorde dat we bepaalde dagen naar de kerk kon komen. Woensdag, vrijdag en zondag werden dagen die mee geadviseerd werd. Ik kwam vaker naar de kerk. Ik kwam 5 dagen in de week, soms 6 dagen in de week kwam ik naar de kerk. Omdat ik puur gewoon in Gods aanwezigheid wilde zijn. Ik wil zoveel mogelijk het geloof gebruiken. En zodoende kwam ik meer de dagen dan geadviseerd. Nu is de kerk elke dag open, 3 diensten per dag. En ik kwam zo vaak mogelijk naar de kerk. Ik wilde gewoon omsingeld zijn met mensen van het geloof. En die mij zouden helpen om al mijn doel te bereiken. En zodoende kwam ik woensdag, vrijdag, ook op donderdag, ook op zaterdag, ook op zondag. En zodoende ging ik meer gebed doen. En door al die gebeden die ik ging opzeggen, al die dagen in de kerk kwam, werd ik stap voor stap, merkte ik verandering. In de eerste 2 weken was het natuurlijk heftig, dat gevoel van blowen en drinken. Maar omdat ik continu regelmatig naar de kerk kwam en ging bidden, ging het veel sneller weg. En na de verandering, na 2 weken, hield ik die lijn door. Ik bleef naar de kerk gaan, ik bleef strijden, ik bleef meer bidden. En nadat ik de innerlijke transformatie had gekregen, begon ik te strijden voor mijn leven. Ik probeerde nu echt mijn leven op te bouwen. En dat deed ik niet, vroeger deed ik dat alleen, door naar een studie te gaan, een studie te volgen. En nu deed ik dat samen met God. Samen met God ging ik een leven opbouwen. En dat deed ik door te bidden, door te strijden, door naar de diensten deel te nemen. De advies die ik in de kerk hoorde, ging ik opvolgen. En het was niet dat het een op de andere dag werd veranderd. Nee, het was echt een proces van verandering. En na een paar diensten hebben gevolgd, nam ik een beslissing voor mezelf van het moet anders. En op een gegeven moment was ik thuis, stond ik bij de prullenbak, had ik een zak wiet in mijn handen. En ik deed daar een gebed. Ik zeg, ik heb gebloot zojuist, maar dat was mijn laatste jointje. Ik ga vanaf nu nooit meer blowen.
En God, u gaat mij daarbij helpen. En ik pakte de laatste zak wiet, ik gooide het in de prullenbak en ik zei, ik ga hem nooit meer blowen. Het was een beslissing die ik had genomen en ik wilde niet meer. En het was tijd voor verandering, want zo'n suffe leven, de hele dag depressief. Ik had nergens zin in. Je had geen zin in een relatie, verkering of wat dan ook. Had ik geen zin in, omdat ik zo depressief was. Dan wilde ik dat niet. En ik dacht, het moet nu veranderen. En de eerste week was moeilijk. En ik kreeg de volgende dag heel veel drang om te gaan blowen. Maar elke keer als ik een gebed deed of bezig was met het geloof, ging het gevoel van blowen weg. Ik had ineens geen zin meer om te blowen, elke keer als ik een actie van geloof deed. En ik merkte dat werkte. En de eerste week ging ik elke keer meer gebed, meer naar de kerk en meer mijn geloof gebruiken. En na 1,5 week, 2 weken was ik helemaal bevrijd van mijn depressie, van wietroken, van alcohol en van de hele dag thuis zitten was ik ervan bevrijd. En het was in die 2 weken tijd was alles gestopt. En daardoor, door mijn actie van geloof, ging ik vooruit. En ik merkte gelijk verandering in mijn leven. Ik stopte met blowen, mijn gezondheid ging vooruit, ik kwam weer meer kilo's aan. Dan op een gegeven moment ben je niet meer depressief en denk je van, en wat nu? Ja, toen dacht ik van, ik kan dromen. Ik kan dromen over een mooie baan, over een mooie auto of over een gezegend leven. En door de diensten te volgen, begon ik aan mijn leven op te bouwen. En alles wat ik hoorde in de diensten, ging ik praktiseren. En het werkte. Voor mij werkte het. En ik merkte dat er verandering was. En zodoende ging ik regelmatig naar de kerk en dat bracht heel veel hoop. En op een gegeven moment probeerde ik mijn leven op te bouwen. En ik pakte mijn studie weer op. Ik zocht een baan. Ik werkte als uitzendkracht bij een bedrijf. 1,5 jaar lang. En vervolgens kwam een vacature vrij. Ben ik vast in dienst getreden bij dat bedrijf. Ik kreeg gelijk een onbepaalde tijdcontract. En daardoor kreeg mijn financiële leven ook een boost. En ik werk er nu al 3,5 jaar, 4 jaar werk ik daar al bij hetzelfde bedrijf. Vast in dienst. Ik heb een leuk salaris. Ik kan mijn leven opbouwen hierdoor. En daardoor heb ik meer perspectief dan voorheen. Voorheen wilde ik niet werken, maar nu ga ik met plezier naar mijn werk. Mijn leven is anders nu. Ik ga vooruit. En ik ben God eeuwig dankbaar voor de innerlijke verandering die hij heeft gedaan. En mijn leven is nu compleet veranderd door een actie van geloof die ik toen deed bij de prullenbak. En ik zei van, joh, ik wilde nu stoppen. God heeft mijn gebed gehoord. En nu ben ik, een paar jaar later, ben ik een ander mens. En ik heb rust, ik heb vrede, ik heb blijdschap. En ik mag dromen van een beter leven. En ik merk dat elk jaar mijn leven vooruit gaat. En ik ben God eeuwig dankbaar voor de rust die ik van binnen heb. Door de rust van binnen, door God in mijn binnenste, straal ik het ook naar buiten toe en gaat mijn leven vooruit. Dat is mijn leven hoe het nu is.